Mijn vrouw Helga en ik ook in een andere fase terecht. Met deze gezinsuitbreiding zullen ook wij moeten gaan denken in termen van schaalvergroting. En daarom, beste mensen, zal er moeten worden gereorganiseerd. Met de komst van het kind zal het platteland samengaan met de stad. Er zullen noodzakelijke maatregelen moeten worden genomen die misschien niet door een ieder omarmd zullen worden. En zo klinkt een Heid die het huwelijk van zijn dochter ervaart als politiek. Een humoristische bruiloft van 2 jonge geleefden met een kniepeeg naar de werindeling van de Zuidwesthoeken. Maar er wie meer te beleven, want Ja, ik wil bestaat maar liefst uit 3 voorstellings. Zult toert je mij door de hele Zuidwesthoeken en joen binnen ze in Driels. De 180 man publiek zag als eerste het stuk Waar is bang? Een bewerking van het bekende stuk Who is Afraid of Virginia Woolf, waarin een confrontatie tussen 2 echtperen vol slime uit de hand rint. Dat beweegt heerlijk. Ja, dat beweegt ook heerlijk, hè? Ze bewegen haar heerlijk. Dat is mooi. Het vernuurt mij dat Jos die zijn verhaal net verteld had. Dat er een boekje schreeuwen had. Ik was Corrie die Marten. Een boekje over een poegkwee jongen die zijn huid en zijn mem deermaken. Houd er maar op, Marten. Nee, wacht. Een boekje over een jongen die zijn mem vermoordde en ervoor zorgde dat zijn huid deerging. En toen zei dat het alweer een ongeluk was. Een ongeluk. Wacht eens, wat zijn dit voor spultjes? Dit idee komt eigenlijk bij Jon Eekman en Faikje Hovinga bij, die een aantal scènes uit Who's Afraid of Virginia Woolf spelen hebben. Ze wonen wel iets met het stuk binnen Zultdwan, maar het oorspronkelijke stuk is lang en vrij authentiek, zeg maar, echt toneel. En dat zeg ik net zo zitten qua lengte en ik net als locatietheater. En toen zei ik van, of we er wat naast vinden kunnen en of we het stuk comprimeren kunnen, dan kun je misschien of een geschikte locatie vinden, een soort 3-luikmaatje. De trouw- en rietzelen van de Jeddere zelfstandige gemeenten komen voor een part leeg te staan en vormen nou een passend decor voor Ja, ik wil. Een protte mensen hebben een bijzondere binding met die locatie. Zult is eigenlijk wel een heel groot of goed voorbeeld van Meerskipstheater. Wij bestaan al een eerder 16 zontje en we zijn in de Meerskip begonnen en daar zitten we nog altijd in. Het grootste pad van Zult bestaat uit vrijwilligers. Die komen uit die Meerskip, die staan midden in die Meerskip. En we brengen dus voorstellingen midden in de Meerskip. Dus het publiek is ik de Meerskip. En ja, dan zou het raar wijzen om niks over die Meerskip te sissen. En dat hoort altijd net op een manier. En we willen altijd wel het theatraler maatje of het metaforisch maatje of het overstijgend maatje. Maar er moest iets met die mensen, maar die romtes in die Meerskip, in de gemeente. En maar de verhalen of thematieken uit de gemeente. Dat vind ik wel een soort taak van Zult om er wat mee te doen. Ja. En correct als de gemeente had ik Zult de kreften bundelen met andere partijen. Zadwaande kuiert het publiek voor het tweede onderdeel van de Joen naar de Tjerke. Het plak voor een doensverstelling oer Langstme, Strijd en Trouw in de Leefde van Centrum voor de Kunsten Atrium met Snits. We krijgen wel een soort respons dat mensen in grutskop Zult zijn, dat Zult in die Meerskip jaat en dat Zult ook wat met die Meerskip docht. En we merken het ook al een hele grote groep vrijwilligers. Vorig jaar hadden we wel meer dan 100 vrijwilligers, nu ben we maar 60 zonder vrijwilligers op pad. Die willen er graag bij jaren, die stoppen er tijd en energie in en Zult is ook een stukje van hun mooi. Ja, want ja, van waar is Zult? Zult is van elke nier, want alle bouwsteentjes maken maar zijn al Zult. En dat is wel de kracht, denk ik. Dat ik adems maar de Meerskip om die heen. Dan krijg je input, maar dan levert ik wat. En daarmee wordt het ik normaal dat is de best. En zo komen we bij deel 3 aan het eind van de Joen. De humoristische verbeelding van een huwelijk tussen 2 geleefden en haar families. De Zuidwesthoeken in Var en Zinspoort. We krijgen een dansje. Nee. Ja. Nee. Ja, en dan mag ze van die en niet nog alles vertellen. Nee. Ja, doe een keer nou, een keer, dus succes.
Wij werken meestal heel conceptueel of vrij conceptueel. We hebben een stick en daar willen we wat mee en dat willen we in deze tijd deel zetten. Dus zie ik eigenlijk altijd wel nieuwe vormen op gekke locaties en soms ben de stick en oud of modern, maar we zien ze altijd modern te brengen. En ze ik iets hoe deze tijd is het litten. En dat zit ik in dit laatste pad met name zit dat. Het gaat ook over de gemeentepolitiek, het gaat over stad en platteland, het gaat over de angst die het platteland heeft, zien hoe de stad, dat ze voorzieningen kwijt eruit zien. Nou, dat soort dingen zit ik al jaren in de laatste voorstelling. Dus we willen wel iets over deze tijd en omdat ik in de gemeentehuizen zitten, willen we daar iets met doen. U staat er soepel zitten. Zal ik maar even een bakje thee zetten? Nou, dat is de tijd van een romantisch muziekje. Ja, ik wil is de komende tijd nog te zien in Wommels, Wietmarsum, Balk en de Jouwer.